Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. We joert weer één gast om de tafel hebben. We zitten in het Omroep Friesland Café. Er is een man die al heel lang van muziek houdt, maar direct bij dwaande west is. Met name als ondersteuner van het iPop Festival. Ik had hier Roel Faber, boorman, oerboorman van het festival, letterlijk. Ja. De wennis het zien oer. Dat klopt inderdaad, ja. En dat is weer de reden dat ik mij daar aanmeldde als vrijwilliger. Want we hier natuurlijk de eerste iPops, stien bekend van het muziekcafé in Nijloon. En dat hier toen wel een bepaalde namen. De kroegbaas Remmelt, die organiseerde zelf concerten. En dan hingen we nog, ik in Nijloon, de stichting Jerryzer. En die organiseerde 2 weken later ik ben een concert. Dus dat hier wel een bepaalde naam, muziekcafé Nijloon. Ja. Dat heb je de eerste iPop dus. Mooi, dat is best. Welkom. Ja, dank u wel. En Ja. al die jaren van vrijwilligerschap had zei van ik wil wel nog van het festival genieten, maar net meer op de wijze zou ik het altijd dienen als echt hele fanatieke vrijwilliger. Maar ik het sas is of net? Ja, dat zou best wel steeds, ja. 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 Ben je bij alle edities West? Nee, die allereerste net, want toen zit nog van mij correct in de baby's of Lietse bijen. Dus dat paste net zo. En bovendien, het weer iets nice. En ik wie wel trouw bezoeker van die concerten steeds. Maar bij de tweede iPop, daar wie ik zeker wel. En dat redde ik, uiteraard. Maar toen we het al qua bezoekeraantal, alle jaren ging het omheen. En toen kreeg ik wel met de organisatoren even een peteren. Zei, nou jongens, dit maar oors, hè? Ja, dat wisten ze ik wel. Zei, we moeten volgend jaar maar naar het dorpshuis. Want dat weer toen kreeg nice. En ja, zo'n gerut nijbouw, gebouw en dan daar iPop te houden. En het is eerst zo'n smoek in het café. En daar hing ze natuurlijk wel gelijk in. Je verhoort net zomaar een nijbouw gebouw in een smoek theaterruimte. Nee, dan maar je echt je best voor de maan, ja. Nou ja, en je valt. Ik zei, je maakt meer vrijwilligers. Ik meld mij bij deze nog een. Nou en toen ben ik er dus bij komen. In eerste instantie bij de ingang. Nou, als kaartjescontroleur en de artiesten naar hun podium begeleiden en zo wat heen. En later zijn ze hij doet wel goed zijn best. En Hij bij Blue. ja, nou, we zien nog een presentator voor de harkzangjes. Nou, best. Dus dan organiseren ze voor mij dus wel de programmering. Hier letter die ik het zelf leuk en fijn. Dus daar kan ik dus in de harkzangjes qua programmering en qua presentatie. Ja. Ik straks wie weinig praten over al die iPop-jaren vind ik prachtig. En natuurlijk ook de artiesten die daar optreden hebben. Ja. Even naar die eigen jeugd. Want wat zou de soundtrack van die jeugd wees als dat omschreeuwen mast? Hij de mem hier die wel eens muziek op? Of die de radio aan? Of wie het stil in huis? Is hij weer wel een fanatieke radioharker? Ja. Wat harken die dan? Maar hij hoorde van marsmuziek, Duitse muziekkorpsen en zo wat heen. Dus dat weer net helemaal mijn smaak, kan ik wel zeggen. En hij hier LP's dus, hè. En er wie bovenop zolderlijn nog een stapel 28 toerenplaten. Ja, dat weer natuurlijk nog vol, dat je al 40 jaren en misschien nog wel ouder. Wist nog wat voor muziek er weer? Welke artiesten? Of weer dat te vier voort? Nou, Nederlandstalig, dat wel. En Frans Lee Haar en dat soort dingen. Nou, dat weer meer opera en operetachtig. Ja, precies. Ja. En mem muziekliefhebber of niet? Nou, van mij net echt. Nee. Maar hij het wel. Maar meer Nou ja, is hij het weer in de tijd van de singles. Hij had ooit wel eens een keer. Ja, daar wisten wij als band natuurlijk niks van. Had hij een keer een single ongeschaft van de Everly Brothers. Met Oh What a Feeling en Till I Kissed You.
Het zijn wel fantastische opnames. Hè? De Everly Brothers, nou, dat is wel een topper. Maar goed, daar gingen wij net zo volle weet van. Mijn basisschoolperiode, daar ging het in hoofdzaak over Cliff Richard of Elvis Presley. Oké. Even of wat in of wat over. Oh, dat moest Kirsten worden. Ja, van beide, dat kon niet. Nee, ze krijg met de Stones en de Beatles later. Maar de Stones en de Beatles worden het gewoon voortzetten. Eén van 12, oké. Maar beide tegelijk, nee. Want even naar die muzieksmaak. Hè? Op een gegeven moment begin je natuurlijk je eigen smaak. Wat de ontwikkeling. Ja. Nou, op Squalla Git het derde zoer. Ja. Hier is op een gegeven moment een platenspieler of zo wat heen. Of hier is een Jawel, want dus transistorradiootje. Die is broeken mocht dan. Ja, want zelf hing natuurlijk, dat weer een rik bezet, zoiets. Ja. En die dure dingen, hè, die kosten wel meer dan 100 goen. Dus singles, die winnen volgens mij 3,94 goen. Hier in Ljouwert. Ik ben al Ljouwerter van oorsprong. En mijn eerste singles, dat Sail West hebben, denk ik, Q65. Q65. Dat is de band. Ja. Ja, die kwam ook regelmatig in het noorden, letter. Hè, en toen we daarin konden, dan traden ze in Snits op ons aan. Dan vliegen wij op de brommen naar Snits. Nou, op de Poeg. Ja. Oh, fantastisch. Welke buurt van Ljouwert best opgegroeid dan? In de Vogelbuurt. Mooie jeugd hoor. Wit een mooie buurt om te leven, om op te groeien. Jawel, ja. Squallenweer vlakbij. Ja. Noordroosterweg en Leeuwerikstrit en zo. Ja. En wanneer de stap naar het platteland maken? Nou, doet ik solliciteren als squalmaster in Nederland. Ja, je kreeg. Ja. Dus daar maar heen. Ja, net helemaal direct. Ik heb eerst nog squalmaster geweest in Griepskerk. En nog een paar maanden in München-Siel. Nou, ik zo'n mooi plak. Maar Nederland, dat wie het wol, uiteindelijk. Maar, nou ja, goed, er kwam toen een vacature en zo. Wollen wij weer om naar het platteland? Ja, dat lijkt wel in de smaak. Nou, vooruit, dan solliciteer ik. Nou ja, en toen kwam ik daar. En een jaar later kwam daar een Hoestercape. Of een jaar later, ik weet het niet precies. Dus sindsdien wen ik daar dus ik. Ja. En annex met het iPop Festival. Daar praten we straks verder over. Eerst muziek. Ik ga vragen om 5 platen uit te zieken die we hier het draaien kennen. Moeilijk. Kan ik me voorstellen. Ja. Wat me opvalt. Neil Young, Fleetwood Mac, Jimi Hendrix. Al die wel buitenlandse acts. Wat dat onbelangrijk. Ga je dat het meeste op? Ja, want als je dat komt, ik maar, ik zou Q65, dat wie dan toevallig een dat is een Nederlandse act, ja. Haagse band. Maar wat zou ik nog zeggen? Oh ja, de radio, dat weer een specifieke keus. Dan koos kiezen tussen Radio Veronica. Nou ja, de Nederlandse radio, daar heb je eigenlijk net naar te luisteren in. Dus dat vervoel. Wie dat nog in het team van Hilversum 3 en zo? Hilversum 3, nou, dat wie toen iets nice, hè? Dat wie echt helemaal nog nice. Ja, dus, dat wie iets nice. Maar het is de Radio Caroline weer, Radio Londen weer. Luxemburg, toen al? Radio Luxemburg, ja, dat wie is zeker in beginnende tienerjaren. Dan, Luxemburg, dat is de beste DJ's en de beste muziek, vooral jongens. Ja, krakerige zenders op Middelgolf, denk ik ook net. Ja. Dus de verbeelding wie wel nodig om dan nog wat moois van te maken. Ja, je moest er wat fantasie bij broeken. Maar via die wij best achter de Q65's kwam en dat soort bands. Nou ja, en The Who en de Rolling Stones en neem maar op. En The Who die verzwargen op Radio London de jingles, hè? Ja. Dus daar hingen ze de mooiste en de meest ongesprekkende jingles. Dat was gewoon een fantastisch iets. Ja. We beginnen even draaien van Jimi Hendrix als eerste, Johnny B. Good. Wie van Prodemees een revelatie, hè? Dat hele, die uitstraling van die man. Voor de echte bluesliefhebbers wie het nachtmerrie, want hij wie net de purist. Nee, de bluesliefhebbers hij was de man van de blues. Natuurlijk. Ja, en natuurlijk met de elektrische gitaar die hij daar een hele oren soundtune had. Ja. Kun je je nog herinneren? Is het de eerste keer of een van de eerste keer in Jerst? Nou, een van de eerste keren van Jimi Hendrix weet ik eigenlijk net. Ja, dat zou via Radio London West hebben. Maar het had wel echt indruk maken. Jawel.
Ja, en dan later zeker doet dat in Nederland kan. Dan wil ik opnames van maken voor de televisie. En kennelijk gingen wij toen al televisie. Hè? Dus dat werd een fase verder. Want in mijn legerskwaliteit gingen we helemaal geen televisie. Hoor. Nee. Dat we iets... die hier net 1000 gaan of zo voor. Want dat is wie de prijs ongeveer Ja. voor een televisietoestel. Nou ja, ik nog net zoveel uitstuurings natuurlijk. Hè? Dus, En nou ja, goed. De eerste... Hier steek wie dan 1 uur per week ongeveer dat er wat modernere muziek, in de geest van rock'n'roll of de blues, kan dat wel op de radio trouwens ook zijn. Hè? Tijd voor teenkragers zijn we dan, hè? Tijd voor teenagers. Maar Herman Stok of Skip Voogd, hè? Dat waren de DJ's en die brachten naar wat modernere muziek. ja, en op televisie weer top of flop. Ja, dat wel, in de Maar televisie. wie dat was een lettere periode eigenlijk. Ja. Old school. Ja. Jimi Hendrix en Johnny B. Good. Ja, geweldig. Johnny B. Good in de uitvoering van Jimi Hendrix. Tuurlijk, uw smaak valt altijd te twisten, maar je komt er toch net uit. Maar dit is wel een hele mooie hier, Roel. Hè? Ja, fantastisch. Ja, heerlijk. Ja, ik zou genieten. Dit is... Ja, nou ja. En het stuur ik net op een reguliere LP of zo. Hè? Dat noem maar eens, op die verzamelbox is hij dus, tussen een heel soort oren Jimi Hendrix noemen ze te landen komen. Ja. En toen kwam ik er pas achter dat het bestier. Bist u zo'n verzamelaar? Jawel. Op die ene LP of die ene uitviering, Qua van die uitvieringen. mat ik ha? Sommige zeldzame uitvieringen, koek net omheen. Ja, Nou, mijn verzameling bestaat natuurlijk voor het grootste deel uit Rolling Stones. En haastelijk gevallen denk ik Neil Young. ja. Daar geef ik straks ook nog wat van draaien. Ja. Het zit al wat in een rocksfeer, hè? De blues, dat soort dingen. Vertel eens me, onder de plaat krijgt John Mayall. Bist een, misschien wel de grootste fan van, of net? Nou ja, dat weer wel de faraoman van de blues sfeer. Hè? Ja. Die er een soort voor. Ja. Eerst, voor u als luisteraars, hier er eerst een band met Eric Clapton erin. Wat al een hele goede band natuurlijk weer. Toen ging Eric Clapton naar de Cream. Toen ze maar de Cream. En toen kwam Peter Green erin. Ik een fantastische gitarist. En daarna nog Mick Taylor. Die toen ik heel goed weer. Want hij wie daar, toen weer nog maar 8 niet. Toen kwamen we al bij de Bluesbreakers. Maar wat een naam, hè? Wat een rietje. Ja. Ha, fantastisch. Ja. Hij zal hier eens een keer live zien. In welke vorm Jawel. en welke band dan ook, of net? Jawel. Ja. Ja. Maar ik wil even waarom naar het moment dat Jim mij het brommerke... Maar het brommeke naar steeds. Wat voor brommer hier is het? Ik ging Thomas. Thomas, ja. Die Poeg of Thomas, toch? Poel of Thomas, ja. ja. Dat maak ik dus net... Maar dat wie nog voor de Yamaha en de Sundop tiet, hier ik het idee van net. Ja. Dat kwam wat later nog. Ja. Ja. Kreitler had weer wel een merk. Ja. Maar Poeg en Thomas, daar kon staan ik net zonder. Ja, en die is ik zo'n pukkel of net? Ja. En zo'n legerpet. Ja, Ja. dat is er helemaal bij. Lang hier of net? Had nog een mooi but? Lang hier, zeker. Ja, ik heb natuurlijk op een kweekskwalificeerd de directeur nog wel eens zijn van... Ik betaal de kapper? Ja, tientje van mij mee. De kapper is nog vrij goedkoop. Maar ik kon er net in. Ik zag goed Kimmelkoorn hebben, maar ik geloof net dat het bedij onkwam is. Nee, dat stond net on. Nee. Hij is een leuke jeugd gewoon in dat opzicht. Wie de rock'n'roll of net? Of ze nou en dan? Jawel, ja, zeker wel, ja. Ik heb mijn best vermaken. Een brood en concerten dus. En brood en concerten, tenminste als we regeld van hier, hè, want dat wie wel even een puntje. Mijn boezielt wie vrij beperkt, mag ik wel stellen. Is baantjes of is het toch vooral met de studie bezig? Ik heb later een soort weekendwerk deed in Quasimodo en Mr. Magoo. En dat wien? Dat wie een bars van Johan Kooistra. En ja, die ging mij een keer vregen, denk ik. En toen roeg ik daar wat in. En dat is wel leuk. En de oorlijke werken. En hier staan een paar goen. Best in, Ja,
tikt er net echt aan, hè. Maar je hint wat om handen, dat is echt belangrijk. Ja. En er weer wat geldt om bijvoorbeeld een single te kopen of een LP-letter. Ja. Wat hier is het onderdeel van de studentenleven? Hier is het een kamerke en uitgaan? Of vooral thuis nog? Nee, En game van Heid Mem van op die thuis wezen of net? nou, dat weet ik net. Zo streng weer ze net. Nee. Maar ik kan wel altijd weer thuis. Zo weet het wel. Want dat koepelt zo in de liedse oorkens wijzen. Ja, correct. Want je San Bar weer natuurlijk tot 1 uur riepen. En volgens mij dan hingen we daarna nog wel eens, nou, om zelf even wel wat bij te komen, een bar die dan nachts iepen weer. En dit weer voornamelijk hier in 70, denk ik, hè? Of net? Ja, 60 eigenlijk wel. 60 al, ja. Ja, mooie titels. Ja, prachtige tijd. Wie is het een soort van hippie of stier dat toch wel 4 van je morgen? Nee, dat... Spelen dat überhaupt hier? Wat in Friesland? In jouw of Nou, nee, dat kan ik me eigenlijk net... meer 4 voor het Amerika, de grote sterren misschien? Ze hebben hier wel in de Ljouwert weer dat wel de New Left beweging. Hè? Dat weer dus wel iets wat succes is, wat tegendraads. De dwarsbongels. Ja. En actie voor en de Lauwers maar tegen. Hè? Ik zo'n actiegroep. Ja. Zie je het zeker doelen erin. Maar hier is er wat mij of zie je daar gewoon op die leeftijd een beetje posten naar de scene? Ja, ik weer meer een... Doe eens meer, ik pak de brommer en je Ja. hebben naar een concert daar. ja. Biertje erbij, niet al te... Maar ging je gewoon naar festivals, boeten de provincie? Ja, toen festivals die er eigenlijk nog net. Nee, hè? Nee, dat moest wel je nog opkomen. Pas, ik denk, Ze kraling en wie... 61 jaren, dan weer de festivals in Engeland. Hoor. Hier is de National Jazz and Blues Festival. En dat wie oorspronkelijk volgens mij in Windsor. En dan later gewoon dus op verschillende oren plakken. Dan werd ze dan een rembaan hier, want dan kost er dan het hele weekend voor intekenen. Het kost er kamperen. En hier is een heel soort optredens. Dat begon de Vrede Jongens, het podium. En dan Sneutermedisch, Snijtermedisch en Snijterjongens. Dus dat is echt een heel weekend festival. Dat liep het doe eigenlijk al heel wat op wat nou Pinkpop is, maar ik Ja. Glastonbury in Engeland bij Ja. Big Leagues. Ja. Ja. Maar wij wonen dan naar Sunbury of Plumpton, dat soort plekken. Ja. En daar hier is inderdaad zo'n hinderdravenbaan. Hoe kwam je hem daar? Op de Brommer uiteraard. Echt op de brommer, serieus? Ja. Wauw. Ja. Ja. Dat we even volhouden, maar... Ja, wat hoe lang ben je hem dan onderwijs? Maar dan maar met de boordoer, neem ik aan? ja, maar de boord horen in Oostende. Ja. Oostende-Dover. Dat weer een heel Maar ja, om avontuur. dat te komen, dat we natuurlijk, dan moest je heel Nederland terug. Heel Friesland uit. Heel Friesland uit, Oer-Oosterdiek en dan richting Amsterdam. En ja, dat heeft dus een keer, wie dat wel een barre tocht van mij, dat in de jaren 60. Dat we dus in Amsterdam weer en werkelijk spelen van de Rijn. En we weer dweild er weer. Gelukkig werd het een maat van ons in Amsterdam. Aan de radio weg. En nou, die zei, die zoelde ik maar, die stier kleermachine rommerken. Zei, je kan eerst wel hier blijven. Dus daar hebben we ons matje Delline of je sliepzak en op een groen en weet ik, oren allerlei wat. Daar hebben we daarnaast bleun en de oren daar stond weer droeg. Dus toen konden we weer verder. Ah, wat een verhaal, joh. Ja. En dat weer een grote groep dat je, nou ja, behoorlijke reizen ondernam. Nou, ja, ze die jongens van Poegsplace, die winnen er ik bij. Poegsplace is ik natuurlijk een boert wat uit Engeland komt. Ja, Londen toch? Meer Ja. in je door een buurt toch? Of net? Ja, dat een plaatsje. Ja, en zo ben ik gewoon hun band naar elkaar. Ja, vlak bij Carnaby Street. Maar dus is het een beetje in die wereld dus. Ja, we hebben laatst nog een mooie reunie gehad. Hè? Ja. 50-jarige betekenen van het einde van de band. Nou ja, en uniek, dat de hele band bestaat nog. Ja, Iedereen is er nog. Ja. Want de leeftijd begint wel een beetje te komen natuurlijk. en ze spelen ook nog prachtig. Ja. Werkelijk geweldig. Ja. Ja, in de Neushoorn in een mooi concert. Ja. En Harry Verringa weer de organisator daarvan. Ja, het boek ik schreeuwen. Hè? Dus, Ja. ja. En dan van de zijde van, nou hij weer fan. Nou, hij komt dus naar optredens en zo. Dus ja, Harry hier wat meer hield als wij. Dus Meer een luxe paard. Ja. ja. Nou, Maar op de Brommer in Engeland dus zoon heel van dan. de wethouder. Ja, En op de Brommer in Engeland, ja. wauw. Nooit ongemakkelijk gewoon. Pech. Ja, wel. Ja. Ja. Zit op die dan staat dan
Vooral als dan op de Belgische wegen weer. Dat zijn verrassingen alom. Nog steeds, hè? Ja, nou toch wel gehoorzame brommerjonkjes rieden dan op het fietspad. Ja. Maar dan blijkt er dus dat elke onwenner van die dik die zijn eigen uitholling dwars door het fietspad heen maken. Dus weer boem, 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 boem. En zo gingen wij daar, nou, dat ken natuurlijk net. Dus wij op de dik, nou ja, dan kon hij is dan maar met de Belgische Rijkswacht. Dus als die aanhouden, dan hing het, hè. En wij reden bij de kustlangs, in België, bij Oostende, Zeebrugge en zo. Dat was wel een sneldik daar. Maar ja, we snappen natuurlijk ook wel dat je daar maar een brommer net rijden kennen. Maar dan reden wij op vluchtstrook. Nou, een prachtig uitvinding natuurlijk. Totdat Samber ineens de vluchtstrook ophoudt. Ja, toen zit de Forst, die zit al bovenop elkaar midden in het zon. Wat een heerlijk avontuur. Ja. Wat dat geweldig was. Mijn auto leeftijdsgenoten, je bent een jong. En een soort vrijheidsidee, denk ik. Ja. Ook geweldig. Dat weer er echt helemaal uit. Ja. Weet je nog een van de bands die hem showen had op een van die festivals? Dat wie de Grutte Nam die daar dan kwam? Ja, wat toen speelde. De Cream, wie volgens mij toen correct ophouden. Ginger Baker, die weer er wel. Maar nog een oordrummer. Ja, die weer compleet gek, hè? Ja. Fascinerend figuur. Dat werd toen nog net zo bekend. Maar Nee. als je achterhouden werd, dan weet je dat weer onmogelijk mens. Ja. Nou, en de Who en Fleetwood Mac uiteraard. Want die wien toen wel verschrikkelijk goed, ja. Ja. Straks hebben we er nog meer hoor, maar... Ja, we gaan even naar je man. Ik neem aan dat die live show hast, Neil Young. Ja. Heel vaak of net? Nou, heel vaak, maar diverse keren in ieder geval. Live schijnt het toch echt wel een belevenis te Ja. zijn. Heel goed. Met de band inpluggen en Ja. die sparat zijn publiek net, heb ik het idee, Neil Young. Ja, je hebt echt... daarom heb ik een noemer uitzocht er flink wat actie in zit. Als hij dan een keer bezig is met een solo, nou, dat... Werkelijk, hij gaat daar helemaal in op. En nou ja, als publiek dan wist net wat hij oorkomt eigenlijk. Dus de echte spirit zullen er ook haast wel wat uitwijzen. Ja. Ja, qua leeftijd, maar ja... Dat. Lekker opname van Neil Young. En wat Roel Faber, mijn gast, Stuart, zei al, als er één keer loskomt, het is een soort diesel misschien wel, die moet even Temperatuur op temperatuur komen, dan Ja. krijg je dit soort van prachtige opnames. Ja, de echte passie komt dan los. Ja, is dit wat Dijek druwt in de muziek, zeg maar die smaak en waarom uit best op mooie LP's, dit soort nummers? Ja, en dan vooral ik live. Hè? Ja. Live dan juist volgens mij in het algemeen, wat voor band dan ik, meer de passie, hè? De begeestering van de artiest. Ja. Live muziek. Dat is een productie dus, wat dat onbelangrijk. Festivals. nou Ja. Het jouwt die dat ik wat extra's. Ze zei ze, nou, ik had de plaat, maar de man of een band zelf zien. Jouwt me ik wel Ja, een hele zeker hoor wel. idee weer van wat de bedoeling is. Ja, dat geldt voor de Rolling Stones ook. Ja. En daar heb ik al verschillende keren heen geweest. Daaronder wel 2 keer maar het hele gezin. Ja, ik Dat, heb was dat ik 4 bijen heb. Ja. Nou, dus maak je zon daarin, hè? Ja, en toch ga ik bij de Stones, ik had ook live show, het weer een beetje de greatest hits show. Ja, Maar dat is smaak. Dan had ik meer mijn meestal als Neil Young en dat soort muzikanten die dan ook nog echt staan te musiceren. Ik heb het idee bij de Stones, maar ik weet het hoe die beleving daarbij is. Terwijl het idee dat het volle meer vers stiert bij zo'n band, of niet? nou, dat dacht ik net. Nee, hè? Nee. Zo'n die als Keith Richards, die houdt ik wel van improviseren. En, Ja. en Mick Jagger, die altijd in beweging is. Ja. We zijn echte Stones, man, hè? Ja, dat wel. Maar ik heb geen nummer van Stones in dit programma, hè? Nee. We kennen net alles. En soms Nee. maar dingen ik achterwege lezen. Of zit er een idee achter? Nou, Dat is het. nee, er zijn wel mede-bestuursleden van iPop die zijn van, nou, het zullen wel alle jaar Stones worden. Oh, dat is een beetje dwarsbongel hier eigenlijk. Ja, Ja. mooi, man.
Ben je een Frieske muzikant? Of die is op iPop, zo'n had die in ieder geval muzikaal daar prikkelde? Nou, Jasje, ik heb altijd, zeker als ik zelf de presentatie hier, een band als, hoe heet het toch maar weer? Net serveren, maar het Wommels. Rebellie. Rebellie. Ja. Ja. Dat wie ik wel mijn band. Dat vond ik echt... Daar kost echt wel van genieten. En als ik bij de aankondiging van hier, nou, dan stierst achter de microfoon van en nou luister je naar je Rebellie. En dan stond de man, die stond werkelijk in de oorslag en ze sloegen direct de snaren aan en dan kwam wat van geeft hem. En dat is weer een mooie nummers. Maar daar kost als het ware wel, zoals bij Neil Young, eerst of bij de Stones. Jawel. Echt wel met Iep Moelen, hij zit het te harkje in te zien dus. Ja. Dat is een goeie. Nou ja, Marius, hè, dat wie wel de componist en de tekstschrijver. Nou, uitsprutsen van de frontman, wat dat betreft. Ja. iPop. En die kwam op iPop van, nou, als pauzenummer. Ja. Toen mensen kreeg begonnen. En dat weer een onvraag van hun kant van nou, dat zijn de programmering die is eigenlijk al klaar. Nou, dan willen wij wel in pauze spelen. Ja. Beginnende band. Ja, een pauzeact. Ja, een pauzeact. En wij gaan weer muziek draaien. Fleetwood Mac, The Great Balls of Fire. Ja. Waarom dat nummer? Nou, omdat het een tamelijk onbekend nummer is voor Fleetwood Mac dan. Want ja, ze zijn bekend om hun bluesnummers. En net alleen nog. Het wie ook gewoon een hele goede band. Maar drie fantastische gitaristen. Hè? Dat wie Peter Green, die noemen ze als Oh Well en Green Manolici en zo wat heen. Nou, dat wie Peter Green. En dan zit Jeremy Spencer, die de mooie bluesnummers, waar die heel sterk in weer. En als tweede gitarist is dan Danny Cohen. En die mocht dus dan de rock'n'roll doen. En dit was zo'n voorbeeld van die rock'n'roll nummers. Ze hebben dus elk optreden van Fleetwood Mac bestaat dus zeker uit 3 sets. En alle 3 gitaristen hebben dan een set. Ja, correct. Ja. De volgorde kon wel wat mixed worden, maar... Het ego moest wel wat ruimte krijgen. Nou ja, ze hebben... Nou ja... het weer gewoon een fantastische band. En ze hier eerst bij John Mayall zitten. Nou, Peter Green en John McVie en Mick Fleetwood weet ik het eigenlijk net van. Want Keith Hartley die weer in die tijd verste drummers een beetje. Maar goed, in één keer weer dus de hele bluesbreakers verloren in Fleetwood Mac. En ze weer een hartstikke goed. En pas letter is, nou ja, wat ik zei, ik zal net een oordeel uitspreken, maar toen is in elk geval de muziek is verloren onder invloed van de verhouding. Hè? Ja. Maar natuurlijk, de beginperiode, dat spreekt hij het meest aan dus. Zonder weer. Ja. En die doet iets dus ik live showen of niet? Ja, op dat festival in 1960 toch wel, ja. Correct, Ja. En dan zit er een jongen uit Friesland. Ja, en daarom heb ik dit nummer van, dat is op LP Shrine 69. Een LP die een hele mooie hoes heeft natuurlijk. Nou, de CD, dat is maar een heel iets plaatsje. Heel mooie hoes. En het mooie is, traden toen op in Los Angeles in het voorprogramma van The Models of Invention. Mr. Frank Zappa. Mr. Frank Zappa. En Frank Zappa, wie altijd de man van, nou ja, die hoorde ik alles op live optredens. En die hier ik altijd gastartiesten erbij. En die schreeuwde die dan aan van, nou was het in mijn programma spelen. En dan kregen ze de muziek op schrift dus. Hè. Kregen ze alvast thuis, dat moesten ze spelen. Dan weet ik vaak blazers en zo het heen. Maar goed, dat is al die affairs. Hij hier alles plant. Alles weer van tevoren. Dan heb je een perfectionist. En zij zit daar in het voorprogramma. Dus het grappige is, die LP Shrine 69, die begint dus met het stemmen der instrumenten. Oké. Zijn dat die natuurlijk de Models of Invention die en dat ik. En zij wonen in die traditie toch wel een beetje, ja, dat ook gek onstekker bedoeld wordt, dat weet ik net. Nee. Maar dat is het eerste nummer bestaat uit het stemmen. Dat is al het snaren wat te stemmen en dan gaat het los. Ja. Dat soort opnames van LP, als die letter kocht of wie dat al redelijk snel te verkrijgen? Nou, dat weet ik. Ik denk dat die letter pas uitgebracht is. Ja. Dat ze het eerst net een moeite werk vonden om die... Nee, want er zitten hier natuurlijk verste LP's. Ik denk dat toen maar besteden van de band dat er maar een paar LP's uitgebracht binnen. En toen weer het alweer gebeurd. Ja. Boston, Live in Boston is een serie. Dat weer 3 LP's. Die weer ik als LP uitgebracht. In de Boston Tea Party, dat wie een hoe heet het? Zo'n tent,
Zo'n theater. En daar hebben ze 3 dagen of 3 optredens achter elkaar. En die ben ik alle 3 opgenomen. Dus eigenlijk weer dat een 3-dubbele LP. We gaan draaien. The Great Balls of Fire. In dit geval uitviert terug Fleetwood Mac. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love can drive a man insane. You broke my will, but what a thrill. This gracious great balls of fire. I left in love because I thought it was funny. You came along and blew me, honey. You changed my mind, this love is fine. This gracious great balls of fire. Kiss me, baby. The Great Balls of Fire. Ja, we kennen hem van een oor. En die had hem kunnen, maar in dit geval wel een prachtig mooie uitviering van Fleetwood Mac. Live, 1969. Danny Cohen op leadgitaar. Oké, ja. Gisteren wel eens naar concerten, nou? Soms. Ja. Ik heb les nog maar eens programmeur Gosse Pieter naar Mijn de Talma West. De nieuwe programmeur is dat, hè? Ja, dat is een nieuw programmeur. Ja, kijk, ja. Ja, Pieter de Boer die het afscheid nam. Ja. En we kregen een uitnodiging van hemzelf, denk ik. Via de mail. Ze nou, dan moeten we dan maar even heen, hè. Ja. Dus wij naar Grains. En goed, dat is een unieke figuur. Ja. En het weer een uniek optreden. En uiteindelijk weer maar zijn eigen band. Nou, dit in het begin zijn band weer. En dat weer geweldig. Ja. Ja. Heel apart. Volgens mij het al heel lang, of niet? Nee. Nee. Maar ik heb mij dat dus wel als soloartiest bij de harkzankjes gewoon. Ja, correct, ja. Nog net niet zo lang niet, denk ik. Nee. Nou ja, we toch hoe iPop gaan. Want je bent toch vergroeid met dat festival. Ja, eigenlijk wel, ja. Ben je altijd uitvierend vrijwillig geweest? Of is het wel mij toch door de programmering en dat soort Ja, zaken? dat is een bepaalde... Ik weet niet meer precies in wat voor jaren net. Maar dan zijn ze door de programmering van de harkzankjes maar. Ja, kijk. Oh, dat is wel die deel. Ja. Dan hier ik dus Jaap Lauwers en Pieter Wilkens. En die moest ik dan ik zelf alweer... dat ging toen nog net per mail of zo. Die moest nog zelf opbellen. Waar stond ik bij de harkzankjes optreden. Ja. En doen we dan ook natuurlijk. Door de Bleker en door de Veenbaan uiteraard. Maar zijn begrafenis van Omke Wopke. Ja. Ik altijd een topper. Vond je dat leuk? En met name de harkzankjes dus. Dat lijkt je het beste? Nou ja. Ergens wel, ja. En dat weer voor mij ook mooi overzichtelijk om zelf te doen, zelf op te zetten en te presenteren. Ja. Het is natuurlijk uniek op zijn Friestalig hit, hè? Ja. Is dat... Ja, dat is een unique selling point om er een goed Fries te zitten. Maar is dat het hele sfeer, kijk, van iPop, wat hij altijd zo wat lutsen had? Maar wat is de charme van dat festival van geweest? Ja, wat zeg ik steeds. Ja, het paste wel, wat ik correct zei, het paste bij die optredens van de Stichting Jerryzer, die voor hen in het Dwarscafé hingen. Nou, Jerryzer weer, die hier net echt, ja, ik denk toch voornamelijk Friestalige band zeker. Dus daar begon het al wat mooi. Ja. En dat in het verlengde daarvan is iPop ontstaan. Ja. Maar eerst maar een werkgroep iPop. Hè, dat waren gewoon wat vrijwilligers die regelmatig bij Jerry kwamen. En en later is die werkgroep verloren in een stichting. En wie vond nou het Peerske? Want het is een iPop. Dat slaat natuurlijk op het Peerske. Dat slaat op Peerske, ja. Wie dat ik van het begin al, of niet? Ja, zeker. Want de filosofie daarachter weer toen in de 80 jaar van er is bij Peerske, zeker terwijl de Peerske daar, er is niks te beleven. Nee. In de hele provincie is wat net. En het betiet in het seizoen van de festivals. En betiet in het seizoen. Dus wat dat betreft weer toch wel een unieke selling point. Is qua karakter altijd een beetje hetzelfde blur? Of zei het nou, het is echt wel een oor festival wat ze tradieren. Nou ja, in mijn beleving. Viel het nog steeds wel als vertrouwd? Jawel. Ja. Omdat je zit er dan ook in het bestuur van de stichting zelf. Dus je zit er altijd dichtbij. Ja. En misschien ook wel de gemoedelijkheid van
het Lietse Frieske muziekverhaaltje. Natuurlijk ook een Liets wereldje natuurlijk. Hè? Ja, het in oorzichtelijk wereldje. Ja. Maar we hadden ook concerten van de Stones en Fleetwood Mac. Maar best wel eens op een brommer was naar Frieske acts. Om te scouten, om te zien wat er te doen weer voor iPop. Nou, dat weet ik net. Net op een brommer in ieder geval. Nee. En dat wie er toen helemaal net. Hè? 60 centimeter, dat weer haast niks. Nee. Nee. Dat is pas letter opkwamen. Hè? Ja. En zeker toen het wat tot bloei kwam. Ja. Maar dan hadden we het al de jaren 80, denk ik. Ja, Hè? jawel. Ja. Wat weer in de bands die stoel leven. Ja, Rebulli is stoel even hoor. Dokkum Lokaaltje is even een naam die naar voren komt. Ja. Pieter Wilkes, denk ik al. Ja, want Pieter Wilkes die zit al op de eerste iPop. Ja. Als Pieter Wilkes of mij Alke Hel? Beide. Ja. Ja. Hij zit en bij elkaar. Want de bands die traden toen onder in het café op, nou, in de gelachkamer. En op de boppenzeel, daar winnen harkzankjes. Ja. Zo komt dat. Het is altijd wat heen weggang met die harkzankjes heel. Hè? Ja. Dan weet er wel net. Nee, dat bloot ik wat een discussiepunt. Want als het er net is, dan zeggen een heel soort mensen... Nou, waarom hebben we nog geen harkzankjes? Ja. En als het er wel is, dan zijn die harkzankjes, daar hoeven net heen. Hè? Ja, er is altijd wat heen weg. Ja. We gaan naar je muziek. De meesten koek wel. Op één act nee. Wat was het? Op één act nee, koek ze alle ja. Natuurlijk, die was mee omkant. Maar één act net. En we draaien een nummer van She Belongs to Me. She Belongs to Me, ja. Van The Nice. The Nice. Ja, wat voor band wie dat? Is dat? Ze bestaan natuurlijk een Keith Emerson, die leeft net meer. Maar in die tijd werden ze verschrikkelijk bekend werd door het nummer Amerika. Nou, uit de West Side Story. En pam pam. Nou, dat... En dat Keith Emerson geweldig speelde op zijn orgel. Ja. En dan... Beetje one-hit wonder qua band? Hij was vreselijk goed. En ja, qua band, wat ik zei, op die festivals, het weer echt een festivalband. Ja. Want dan gaan we aan de verkeerde kant van het orgel staan en speelt er gewoon zijn solo's verder. Of hij zet brandende fakkels tussen zijn toetsen en zo gaan we dan verder. En de Amerikaanse vlaggen hinten er dan bij. Ja. Nou, dat wie iets, in Amerika zelf mocht dat net vertoond worden. Nee. Dat er is nog eens wat puriteins in deze. Maar in Engeland kon dat dus wel. Ja, correct. En dat weer dus geweldig. Ja. En had deze vaak live jongen? Of? Op die festivals dus. Ja. En ik dacht dat het is een nummer van Bob Dylan uiteraard. En het zit op hun eerste LP. En dat is, de voorkant wie dus studionummers en de achterkant daar staan dus de live nummers op. Oké. En dit weer live. En dat weer toch wel... Ja. Maar dat biedt echt wel een belevenis. Dus, jawel, absoluut. Ja, met kersen op de Nice weer een hele goede. Dat ze letter hier ze Emerson, Lake en Palmer. En toen weer het meer, wat ik zei, iets elektronischer, hè? Ja. Het is eigenlijk als een vrij pure band uiteenzetten. Ja. Dus als het op zo'n festival ontdekt, of je dat toch via de radio? Nou, dat weet ik net. Wat ik zei, die act om Amerika heen. Hè? Want Amerika, dat lukt wereldwijd haast aandacht. Ik al omdat de persing. Nou, het wie toen nog op single te krijgen. Hè? Het wie net dat nummer van LP wie of zo. Het stier op single. En een gemiddelde single die wie toen 3 minuten, 3 hele minuut. Daar past het nummer net op. Want dat wie, wel 4 hele minuut, denk ik. Ja. En dat weer uniek, dat toch een speciale manier van persen, denk ik. Maar het past er toch op een single. Ja. Dus iedereen wil die single hebben. Amerika, ja, dat moest niet hebben. Ja, curieus. Ja, die moest bij de verzameling. We gaan dit nummer draaien. She Belongs to Me. The Nice. She never stumbles 'cause she's got no place. The Lord can't touch her, she's nobody's child.
She Belongs to Me, heerlijk. Het klinkt old school en dat bedoel ik echt op een goede manier. Ja. Er wordt echt nog wel ouderwets muziceerd op de platen, in dit geval van The Nice. Ja. Rolf Haberjoet, de gast. Squalmaster, maar vooral ex-vrijwilliger van iPop. Even in je rol als squalmaster, hast je ooit wat met muziek dienen? En koers wat bijbluwen mij al die jonge generaties die bij daar in de klasse zitten. Want die komen natuurlijk met hun eigen muziek horen, of niet? Nou, als ik dan hier weer bijvoorbeeld, hè, dan is dat die ben weer dan hier het zien. Die kwamen dan wel met hun eigen playback show aan. Hè? Dat weer, sowieso weer dat toen wel iets dat populair weer. Ja. Maar dan zochten ze zelf een nummer uit en hun eigen band. En soms dan dacht ik even van, nou wat dit nou is. Maar als kan ik wel maar Europe bijvoorbeeld. Nou, dat is een fantastisch nummer. Final Countdown. Ja. Ja. Maar ik genres als hip-hop, of ik neem maar wat metal. Hast hij wat mij, of is het toch wel wat? Nee, Ik zeg mijn broeder respect een beetje hing in blum bij de Creams en de Fleetwood Macs van deze wereld. Of ja, eigenlijk. dat hele niks. Nee. Ja, dat, ja. zij is dat, ja. Wat best op echt het lustigste lijst wel wat hoe naar je muziek vormen of niet? Nou, daar ben ik net fanatiek in. Nee. Ik zal net zomaar ergens heen reizen van, nou dat is het dan. Ik denk, nou, de modernste dat zal Joe Bonamassa West hebben. Live in Carré. Ja. Fantastische muzikant trouwens. Ja, absoluut. Ja. Ja. Joe Bonamassa. Ja. Want in hoeverre best u nou nog bij muziek dwaande? De blues nou wat bij iPops nou, dus hij is dan, ik stap je, ik ben er gewoon nog wel bij. Ja, dus de wennen straks in oer. Dus, Ja. Nee, zelf mijn eigen muziekcollectie. Ik probeer nog wel eens wat dingen. Nou, bijvoorbeeld van John Mayall's Bluesbreakers. Hè, in die tijd. Ik heb wel een paar LP's die toen ik opgenomen ben. Maar ze naderhand, dat schreef maar Neil Young. Dan putten ze uit hun archief. En dan werden we dingen uitgebracht van soms 20, 30 jaar in. Nou ja, dan mag ik toch wel even erbij wijzen. Dus dat voornamelijk via internet? Of best ook wel sneupen op platenbeurzen of de speciaalwinkels? Ja, of ik zit op het muziekweb. Nou, wat zinnig fuseerd is met Instituut voor Beeld en Geluid. Oké. Nou, daar zit dat bij. En nou ja, als lid van de bibliotheek kies daar op inloggen en dan kies dus de artiest naar keuze. En dan krijg je een hele serie, alles wat hij ooit opgenomen heeft. Ja, oké. En dan kies ik daar nog eens wat uit. En denk ik, oh ja, dat heb ik nog net. En, Lekker sneupen dus. ja, dat vind ik wel leuk. En platenbeurzen, is dat toen die besteed of net? Nee, net echt. Dat net, nee. Net nee. urenlang in die bakken. Nee, hoor op, nee. En de band had die een beetje een goede smaak of net? Nou, jawel, ja. Nou, dan had ze al eens een keer mijn naam naar de Stones dus. Ja, zeker. Ja. Nee, mijn jongste dochter zit meer in de jazzhoeken. Oké. Ik denk dat hij nog steeds in een jazzensemble speelt, maar dat is in Amsterdam, dus daar heb ik geen weet van verder. Want hast u, als het over Friesland hast en de platteland, hast u wat met de Havabra-cultuur, de orkesten of net? Nou, zolang Jij mijn niet eigen, de net zo bot hoor, dus... zolang mijn eigen band erin speel je wel. Ja. Nou, de oudste die het bugel spelen in het plaatselijke korps. En de jongste het saxofoon spelen, ik in het korps. Ja. Zelf net niks doen met korps? Nee, zo'n muzikaal ben ik net. Nee, maar hij heeft hier wel dat soort muziek op. Hè? Die hier wel de muziek. marsen en de korpsmuziek. Ja. Maar zelf nooit een eigen gewoon om een gitaar te kepen of een bugel of wat dan ook, of een drumstel. Nee, ergens is dat wel jammer geweest, maar goed, dat ik jij dat bedenken Martin. Ja, maar nooit in de skiddergiet gewoon dus. Ja, nee, inderdaad. Nee. iPop, waarom stappen ze er eigenlijk mee? Is het wel mooi West? Nou ja, als je, qua leeftijd zit er een groot verschil tussen de oude bestuursleden en mij. Hè? Ik ben ongeveer 2 keer zo oud als de gemiddelde bestuurslid. Nou, je jong vergeet bent. Ja. Nee, maar het is prima zo dus. Ja. Let ze maar, het is goed zo. Net meer maar bemoeien. Ze zijn een goede paard. Ja. Maar straks de dik nog wel hoor dat het de volgende zeker. keer weer is. Ja. Wie dreigt trouwens de laatste keer?
Sandai of net? Of Ik dat kost vond me het net als een fantastisch. heel sentimenteel man oer, namelijk. Dus ik kan me net voorstellen dat hij een boesdoek en een trendnummer aan had. Oh. Nee, dat niet. Maar ik trof wel weer een heel soort bekenden die ik kan heren met mijn zoon hier. Dus voor mij wie het echt wel geweldig. En ik omdat het uitverkocht weer nog voor het eerst sinds vele jaren. Ja. Ja, geweldig. Ja, want die COVID, dat had er aardig in geramd. Hè? Dat had er- Überhaupt, net alleen bij iPod, maar de hele muzikale Ja. beleving. De hele muziekcultuur had een tik gekregen, had ik het idee. Hè? Ja. Merk je dat ook gewoon niet zelf? Dat is minder dan eigen om naar concerten te gaan. Nou, ja, zeker. Want zo, op zich, concert begint er eigenlijk niet meer. Nee. En als nog een artiest neemt zoals Eric Clapton, nou, die wil ik wel graag weer optreden. En die had ik wel dingen opgenomen, maar ja, hij mocht nergens optreden. Dus ja, dat zit er niet in. Is het eerste spring eigenlijk? Nou? Nou, te springen, dat is misschien wel wat oederen. Maar lees er al wat kaartjes klaar Maar, van concerten of net? Nou ja, de Rolling Stones, hè? Ja, de Stones toch wel? Ja. Joto 2 weken, hè? Dan, In de ja. arena. Ja, Ja. en ze zijn in Nederland te oefenen. Hè? dat weer een afscheidsgeschenk van het bestuur van de iPod. En bij waar is dat nou heen, hè? Een van mijn dochters. Ja, krijg. Ja, dan heeft de familie mee. Ik weet nog net welke precies, maar En dat is enorm. Dat circus van de Stones. Het is Ja. ongelooflijk trouwens dat ze dat nog steeds volhouden. ja. Maar dat prikkelt nog steeds. Ja, zo ben ik gaan starten. Hoor. Dus, ja, dat is, Nee, maar ik ken wel muziekliefhebbers die wat ouder zijn. Weet je wat, ik zie de liedse zaaltjes nog wat op. Ja. Ik doe de liedse concerten, maar ik vind 100 man al genoeg. Ik hoef net meer naar zo'n Johan Cruijff Arena in dit geval. Maar Ja. dat vies wat te gek nog steeds. dat vind ik wel te gek, ja. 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 Heb je dan fieldkaarten of is het op de tribune zitten? Nee, Dat is weer een cadeau, hè? Dus ik weet net weer een cadeau op ik weet als het terrein. kost. Ja, Nee, ik wil niet kiezen. Nee. Nee. Dus, Maar hier is de ooit kaarten kocht of net? nee, ik heb mijn beste net voor dingen. Nee, dat nee. niet. Nee. Als cadeau prima. Als cadeau weer geweldig. Ja. Ja. Verwachten ze dan nog wat nice van dat soort man? Wat nice. Nou ja. Dat denkt, oh, dit had ik nog nooit gezegd of deze uitviering is uniek. Nou, dat weet ik net. Dat is dat zoek, hè. Maar ja, dan mag je wel bij een live optreden wezen. Maar daar ben je muzikaal met zijn bord mee bezig dus. Nee, dat net. Leuk daar uit, mijn dochter. Ja. Eventueel. En dat is wel goed zo. Dus, Ja. Maar een echte muziekliefhebber dus. Ja. Ik had het idee dat wel wordt bloed, of niet? Jawel. Ja, dat vind je het net. En tak hem hier lekker vrij uit op de iPod om rennen zonder verplichtingen. Dat is ook wel lekker, hè? Ja. Zeker. Hoeveel hast er dan hoor? Wist het precies? Wat, hoeveel? Hoeveel iPods hast dan hoor? Hast het bijhouden? Want dat is bij weer 87 de eerste, maar daar wist u net bij, hè? Daar weet ik net bij. En de rest wel. Dus Ja. het is nog de Vooral 34, dan weer dus 34 keer. Ja, maar die COVID weer wekken. Maar wel in verschillende rollen. Dus dat was vrijwilliger eerst. En net als programmeur ik. En een paar keer dat ze het dus net er ook al. Bij de Mont en Klaus hier. Ik nog. De tongblier. Ja. Dat weer de eerste keer dat het net er ook al. Ja. Dat was wel heel sneu. Want toen gingen we alle kaarten nog verkocht. Wow. En de tenten stien er al. Dus toen hebben we de sneus van tevoren een actie gehouden in het dorpshuis van alle kaarten die we er weer om betalen. Dus zitten maar de kist yield, alle kaarten weer om te betalen in. Ja, Dat is wel sneu werk. Ja, boe. Ja. Maar het festival had het toen libben en jou ook. Ja, gelukkig wel. Nou, Ja. We draaien nog hier een nummer. De Allman Brothers. De Allman Brothers Band. Ja. Ik zo'n fantastische band. Nou ja, ik toch de Allman Brothers zelf natuurlijk op een gegeven moment heel grut weer. Hè? Want toen weer een soort big band. Hè? Hier blazen en van alles erbij. En Dwayne Allman weer natuurlijk een geweldige gitarist. Hè, dat is degene die de eerste versie van Layla samen met Eric Clapton opgenomen heeft. En dan mede dankzij hem is dat weer een grote hit. Ja, het zijn wel wat vaak de akoestische versie draait op de radio. Dat vind ik dan dus weer niks. Hè? Nee. Ja, maar de originele uitvoering maar. En Greg Allman op toetsen en zang. En verder wat er... Dickie Betts en zo wat heen. Nou, echt hele goede artiesten. Hele goede muzikanten. En daar was het ook wel heel blij van dus. Ja, zeker. Ja. Ik sorry, de praat sta ik vol vuur hoor. Ja. We draaien nummer Jessica. En ik neem nog vast Oski. Dank u wel. Leuk dat je er vierst. Nou, graag die Willem. Ja. En ik weet je nog een hele mooie concertmuziek en vol plezier bij de Stones. Ja, dank u wel. Ja. The Allman Brothers ben het. En Jessica.